Nou, feest in de tent. Feest in de tent. Wat is er aan de hand? Wij zijn de aflevering van het levenslied aan het monteren. En nou ja, dan, als je zegt levenslied, dan is natuurlijk huilen is voor jou te laat. Ik ben nog een beetje hees, dus ik hoef niet mee te zingen. Oeh, daar hebben we Corrie. Daar is ze, Corrie. Oké. Heb je ze gesproken? Ja. Dus. Het is echt een hele leuke vrouw. En zij geeft dus haar mening over de Zeeuwse levensliedzangers. Hey, en waarom moeten de mensen vooral gaan kijken deze week? Omdat we hele goede levensliedzangers hebben, dat zegt Corrie. Oké. En als zij het zegt, zij heeft er verstand van. En heeft ze ook namen genoemd? Nou, wij hebben zelf onze cd'tjes. En hebben we dan een winnaar of zo? Nee. Deze is heel lovend. Oké. En ook al hou je niet van het levenslied, het blijft wel in je hoofd zitten. Nou, we gaan nog even verder feesten. Maar